Wat zijn de manifestaties van dit moment? Ja, nou ja, kijk, het is nooit eigenlijk van tevoren natuurlijk zo bedacht. Maar wij zijn veel te vroeg begonnen. Al die jaren zijn ook nodig geweest, maar achteraf gezien, als het gaat om het momentum van dingen aanreiken waar de mensen dan een nieuwe keuzemogelijkheid mee krijgen, waren wij veel te vroeg. Nu lopen we zeg maar redelijk synchroon. Want we zien dus nu in een rap tempo de digitale identiteit uitgerold worden. Hè, waardoor je dus toegang weer krijgt tot internet straks, toegang tot een bankrekening, nou ja, toegang tot het leven, mag reizen enzovoorts. Daarnaast zie je dus die totale controle van een munt, die dus de uitwisseling in de samenleving gaat controleren. Dus je praat echt over het model China 4.0, extreme vorm. En daarnaast zie je dus de mogelijkheid die we nu hebben met elkaar, dankzij alle vrijwilligers die vanuit het hart hebben gewerkt, dag en nacht zeg maar, dat wij nu een manifestatie hebben waarop de mensen allemaal kunnen instappen. En wat ik heel belangrijk daarin vind, dat is de nieuwe rechten. Even kijken, daar staat hij ook, de Verklaring van Vrede. De Verklaring van Vrede is een document waaronder ook de nieuwe rechten van de mens ligt en de 12 punten van de verandering. Dus dat is een 3-mans document waarin je eigenlijk met elkaar en met jezelf een soort van basisafspraak maakt van oké, dit is het raamwerk waarbinnen wij met elkaar een nieuwe wereld creëren die wij willen. Een wereld van overvloed, van welbevinden, van vrede. Dus ik vind het heel belangrijk dat de mensen, als ze daaraan toe zijn, nu eens gaan staan. En vooral ook energetisch, want we zijn meer dan alleen dat lichaam. Dus ook spiritueel, het onstoffelijke, gaat tekenen voor een statement waarin we zeggen, maar dat is dit willen we. Dat is dan ook meteen zeg maar een actie die je zelf doet op basis van die fundamentele keuze. Hè? Van kiezen voor liefde in dat geval, in plaats van voor de jacht. Je gaat staan en je maakt een statement. Ja. Naar jezelf toe in eerste instantie en daarna ook naar je medemens. En het mooie eraan is, want we zijn allemaal mens, mochten we dan weer eens gaan wieberen of zwabberen of zeggen, laten we dan toch maar in dat en dat gaan investeren, wat helemaal niet goed is, dan kunnen we elkaar ook helpen herinneren aan hetgeen wat we in de basis met elkaar zijn overeengekomen. Dus niet straffen, maar herinneren. Met onszelf, ja. Precies. Dus ik vind die heel erg belangrijk als eerste uitgangspunt om de mensheid uit te nodigen om de Verklaring van Vrede te tekenen. Maar goed, na al die jaren is dit toch wel tot stand gekomen. En dit is dan de manifestatie zoals die er nu is. Ja. Maar ik heb ook in een van jouw lezingen heb ik gezien dat je ook binnen de United People Foundation, dat er ook sprake is van een ontwikkelingsplan voor de komende jaren. En daar zag ik dit plaatje voorbij komen. Oh ja. En misschien dat je hier nog even wat toelichting aan kunt geven. Nou, in 2019 zijn we dus begonnen met de ontwikkeling van het URA-platform. Dus het creëren van een nieuwe wereld met dus een volwaardig financieel platform met een eigen rekeneenheid, de URA-munt. Die staat. Die draait, die is operationeel. En het ging zo goed dat ze hem gelijk afsneden via Nederland. Maar goed, dat hebben we na 7 maanden stil liggen opgelost met een internationaal fintech-bedrijf. Die ook zeg maar aan de goede kant van de lijn staat. En die ook die nieuwe wereld wil. Dus dat hebben we getackeld. Het URA-platform, fase 1, die draait al. Maar wat is nu eigenlijk het allerbelangrijkste? Dat is de coöperatie. De coöperatie. En omdat we wereldwijd dus inmiddels leden hebben wij gezegd, oké, een mooi model daarvoor is de Europese coöperatie. Je kan niet meer met een landelijk coöperatie aankomen. Je moet internationaal kunnen. En je zegt van leden hebben, hè? Dus hoe word ik lid? Nou, op onze website heb je meerdere mogelijkheden om deel te nemen. Je kan deelnemen als vrijwilliger, je kan deelnemen als medestander, je kan deelnemen als donateur, als sympathisant. Maar de meest belangrijke van alle is de ELC-houder. Dat is de eeuwigdurende ledencertificaathouder. Dat is dus zeg maar in het oude jargon is dat een aandeelhouder. Een aandeelhouder, een certificaathouder van de coöperatie.
En dat is dus wel een klassiek model wat nog steeds goed werkt. Waarin je dus in dit geval een Europese coöperatie hebt. Waarin wij met elkaar minimaal, en dat staat er ook, 10.000 certificaathouders nodig hebben. Als we die basis hebben, dat is die ECS nu. Hè, als we die coöperatie hebben, dan kunnen we eigenlijk alles verder uitrollen. Want die 10.000 leden, die gaan er ook voor zorgen dat we onze vaste lasten per jaar, de manifestatie, kunnen betalen. Hè, dan betalen ze ongeveer €24 per jaar. Dat is maal 10.000 is $250.000. En om deze hele organisatie, zeg maar, En om lid te worden van deze coöperatie, zeg maar. Dat eeuwigdurend ledencertificaat waar je het over hebt. Wat kost dat? Dat kost ze eenmalig €100. En de grap is, in de praktijk blijkt dat de mensen veel enthousiaster zijn. En dat we gemiddeld ongeveer 2 certificaten per persoon verkopen. Daarmee hebben ze niet meer stemrecht. 1 stem blijft. Dus en binnen de coöperatie... Per mens, zeg maar? Per lid? Ja. En binnen de coöperatie gaan we wat... Kijk, we hebben heel veel gekeken van wat er wel goed ging op aarde. Ja. En tot nu toe zien we dat directe democratie, zoals in Zwitserland wordt gebezigd, dat we dat verder eigenlijk moeten gaan uitwerken binnen de coöperatie. Hè. Dat kan je fijn slijpen. En via de computers wat we nu allemaal hebben, kan je ook heel direct met elkaar dingen voorleggen aan de coöperanten. Bijvoorbeeld nieuwe vorm van energie, dat moet je op een A4'tje aanleveren in Jip en Janneke taal. En dan kan iedereen erover beslissen van dit ziet er goed uit. Dit is de en dat wordt dan middels een referendum wordt dat binnen de coöperatie geregeld? Ja, direct kiesrecht. Hè? Ja. Je leden verblijd je met een e-mail met een bijlage en je zegt gewoon van dit gaan we met elkaar doen. Dat zijn de kosten, dat is het rendement. Hè. Het is ook leuk dat het geld allemaal terugkomt en dat je er misschien zelfs nog een stukje rendement over kan realiseren. Want dan kan je gaan investeren. Hè. We moeten groeien op een goede manier. Dus op die manier kan je heel eenvoudig directe beslissingen maken met elkaar. Maar op die manier is het ook zo, als ik je goed begrijp, dat eigenlijk dat hele platform en die hele coöperatie, dat niet meer van een gouden driehoek is, maar dat van ons allemaal samen is. Dat is ook de bedoeling. Het is alleen maar van ons. Het is van ieder mens op aarde die meedoet. Maar goed, uiteindelijk zitten we nog steeds aan het stuk dat wij dus 10.000 vaste deelnemers nodig hebben, middels dus de aanschaf van zo'n certificaat. Want nu is het zo dat we al wel met elkaar allemaal gebruik kunnen maken vanuit die coöperatie in oprichting. Want die is in oprichting, die is nog niet officieel geformeerd. Want we hebben die aantallen nog niet. Maar zo gauw we die aantallen hebben, formeer je hem en dan heb je je officiële entiteit, coöperatie van de mensen, 10.000. Ja. Nou, die kunnen met die €24 per jaar, kunnen hun dus gebruik gaan maken van al die fases. Want wat hun willen, dat is het opbouwen van een nieuwe wereld met een eigen munt. Maar in een transitietijd heb je ook nog te maken met een oude wereld waar je mee moet communiceren. Want als daar de bakker zijn meel koopt bij een boer die zegt, wat is dat, een euro? Ik wil euro's. Dan moet jij uiteindelijk als coöperant de mogelijkheid hebben, in dit geval een bakker, om je meel te betalen in euro's. Nou, dan heb je fase 2 nodig. Dat zijn losse entiteiten, die staan los van de coöperatie, maar mogen gebruik maken van de bedrijven, de organisaties die alles voor deze coöperatie gaat faciliteren. En dan kom je bij Be of Joy Service. Daarin kunnen de mensen hun eigen IBAN-bankrekening openen. Dus dan hoef je niet meer naar een andere bank. Nee, binnen de coöperatie kan je je eigen IBAN-bankrekeningnummer openen. Waarmee je kan communiceren binnen die oude wereld met euro's of dollars of wat dan ook. Maar je kan daarbij ook een debitcard krijgen, want we gaan niet meer met creditcards werken. We gaan met debitcards werken. Gewoon wat je hebt. Creditcards is weer schuldcreatie. Ja, wat je hebt, kan je uitgeven. Dus we houden het simpel. Schoon. We houden het simpel. Maar goed, zolang jij nog in die oude wereld zit, je wil ook een keer iets met een pasje betalen of geld pinnen, zolang dat nog kan. Ja. Dus
Dat zit allemaal in die Bee of Joy service. Dus dat is een ontwikkelingsfase wat nu de volgende stap zal zijn, fase 2. Maar nog een hele belangrijke erin is, je moet ook dus, en dat heb ik natuurlijk in een andere vorm al gezegd, maar je moet uiteindelijk dan ook die URA kunnen omwisselen naar andere fiat currencies. Ja. Dus daar zit dan een soort van beurs waarin mensen dat zelf kunnen gaan verhandelen. Maar daarmee heb je met fase 2 heb je een volledige transitiemiddel in handen om te focussen op fase 1, maar ook nog te communiceren met fase 2. En wat is dan fase 3, Ronald? Fase 3, dat is als dat lekker draait. Want als je fase 1 en fase 2 ter beschikking hebt, heb je de basis van nieuw bankieren heb je volledig in huis. Maar wil je groter gaan doen, dus groter in kapitaal, wil je ook vormen van hypotheken gaan verlenen. Dus je wil meer armslag krijgen in de grotere volumes van geld, in je groei. Dan is het verstandig om de lichtste vorm van bankvergunningen uiteindelijk ook aan te vragen. En dan krijg je dus ook binnen dat oude systeem een lichte vorm van bankstatus. En dat geeft je net even meer ruimte om bij wijze van spreken met jouw auto buiten je eigen terrein te rijden. Want het is eigenlijk zo'n bankvergunning in het oude systeem is te vergelijken met een rijbewijs. Dus jij kan een groot eigen terrein hebben en een auto rijden. Je kan perfect rijden, maar je mag niet op de openbare weg. Daar heb je het rijbewijs voor nodig. Nou, je bent helemaal capabel om dat te doen. Maar nee, het is even de bedoeling om dat certificaatje te halen. En daarvoor zijn dan die 10.000 ELC-houders minimaal nodig om dat allemaal... Want daar hangt nog wat aan. Dat ingebrachte kapitaal, die €100 per certificaathouder, die moet ook bij elkaar een realisatie maken van 1,2 tot 1,5 miljoen euro. En dan hoop ik niet dat de inflatie heel hard gaat, want dan wordt het meer. Want er komt er 120.000 per jaar bij. Ja. Maar in de basisvoorwaarden van het verkrijgen van dat rijbewijs, die bankvergunning, internetbankvergunning, heb je dus ook een basiswerkkapitaal nodig. Het is allemaal nog gebaseerd op het oude. Maar ik zie daar onderin ook staan cash money. Absoluut. Want dat zit natuurlijk al in de URA. Hè. De URA, dat is een samentrekking. URA is een samentrekking trouwens van uren en arbeid. Want uiteindelijk kom je bij ons uit als echte waarde. Dus dat is ook een metafoor. Voorlopig hebben we de URA zo ingericht dat alles... want nu kopen mensen met €1 1 URA. En wat wij doen, dat is zo snel mogelijk die euro's uitspugen en omzetten naar grondstoffen. Omdat grondstoffen worden geconsumeerd, dus die brengen zijn waarde wel op. Nou, nu stijgen ze dan, dus dat is nog beter. Maar wij hebben dus de URA een onderliggende tussenwaarde gegeven, omdat de mensen nog niet doorhebben dat wij de uiteindelijke waarde zijn. Dus wij hebben het meer nu op de grondstoffen gezet. Omdat als jij zand als grondstof neemt, dan haal jij dat door uren en arbeid uit de grond en maakt er een glasplaat van bijvoorbeeld. Ja. Dus cash money is eigenlijk wel iets wat de United People Foundation en de Bee of Joy wil hebben en houden. Behouden. Dat is absoluut een must. In de transitie waar we nu in zitten. Dat roeit flink tegen de stroom in van wat we hiervoor hebben besproken. Nou ja, ieder gaat zijn weg. Ja. En ieder mens op aarde, dat is ook trouwens een profetische zaak die al jaren beschreven, duizenden jaren geleden beschreven is. We zitten in een tijd dat ieder mens op aarde een definitieve finale keus gaat maken. En dat is of angst of liefde. En de mensen die dus daarin voor de liefde kiezen, dat zijn dus straks de vrije mensen. Die dus los vanuit hun eigen ruimte. Eigenlijk zou je zeggen, we zitten op een soort van digitaal eiland. Maar we kunnen wel blijven communiceren met al die mensen die dus nog in de angst zitten. Oké, nu nog even verder. Hè. Fase 1 is gerealiseerd. Die draait. Er is een munteenheid gecreëerd, de URA. Ja, een rekeneenheid. Ja. Dit is dan... ik zie op jullie website staan waardevast. Ja. Wat is de onderliggende waarde van deze URA? Nou, uiteindelijk gaan we dus naar mensen. Maar dat is een brug te ver voor de mensen nog. Hè? De uren arbeid, wij zijn de waarde. Dus zoals ik zei, we baseren het nu onder andere dus op een mandje. Dus dat is wij mensen, maar ook bijvoorbeeld grondstoffen.
Dus dat betekent dat als jij zegt van dat wordt door de mensen en uren arbeid eigenlijk is de onderliggende waarde. Ja, maar dat betekent dat er geen goudreserves worden aangehouden. Dat hoeft straks niet meer. Dat hoeft straks niet meer. Als de mensen eenmaal binnen het nieuwe systeem gewend zijn, dan kan je op een bepaald moment af van die tussenfase. Want nu zou je dus bijvoorbeeld in granen nog zitten of in edelmetalen waar jij het net over hebt, maar in ieder geval in grondstoffen. Dat is voor de mensen. Ja, je praat toch over allemaal mensen die uit een angsttrauma komen. En die moet jij dan even gaan leren wennen van ja, wij zijn de waarde. Hoezo? Hoe kan ik dat vasthouden? De mensen hebben nog behoefte aan iets tastbaars. Dus voorlopig, ook vanuit economisch perspectief gezien, hebben we zoiets van nee, dan leggen we er voorlopig nog de grondstoffen onder. Want als wij dus de grondstoffen eronder hebben liggen, hebben we ook gelijk het bezit van de grondstoffen. Nou zien we dat de euro momenteel gigantisch onderhevig is aan inflatie. Ja. En niet alleen de euro, maar ook de dollar. En, is de URA ook onderhevig aan inflatie? In fase 1 wel. Op de website van zowel Be of Joy als United People Foundation is een heel artikel geschreven over de URA. En als je dus bovenin kan klikken de werking van de URA, dan kom je halverwege gelijk. En dan zie je dat de URA in fase 1, fase 2 en fase 3 toekomstig gaat zijn. En in de eerste fase, daar zitten we nu in, dan is het 1 op 1. Dus 1 euro wordt 1 URA. Maar als dit zo doorgaat en wij groeien, dan zal je dus moeten gaan herijken. Dan zal je dus al beginnen met een herwaardering van de URA ten opzichte van de euro. Omdat en wie doet dat? Wie gaat dat dan bepalen? De economen binnen ons rekenmodel kunnen dat perfect voor ons uitrekenen. En hebben we dan als leden, hebben we daar ook nog enige zeg in? Ja, ik weet niet precies wat ze erin moeten zeggen. Maar ze kunnen alles zeggen wat ze willen. Maar wat veel belangrijker voor ze is inzicht. Dat ze kunnen zien van oké, we hebben nu een mandje. Ja, ergens is een eikdatum. In dat mandje hebben we zoveel URA's, die staan gelijk aan euro's. En dan eik je het op de waarde van die grondstoffen. Op dat moment. Maar je wordt ook nog geïnjecteerd door inflatie. Dus je verliest eigenlijk waardekapitaal op de euro, dus ook de URA. Maar doordat zeg maar, de grondstoffen binnen de markt juist stijgen, oftewel zeg maar, hun waarde behouden. Want het lijkt dat ze stijgen, maar we moeten gewoon veel meer euro's betalen voor datzelfde vat olie of wat dan ook. Ja. Of die granen, die zak granen, omdat de euro minder waard wordt. Maar doordat wij dus in de grondstoffen blijven, hebben we in ieder geval een bepaalde stabiliteit in waarde. Dat is fase 2. Dus dan krijg je dus een verschil in waarde van de euro en waarde van de URA. De URA blijft hetzelfde gedekt op grondstoffen, maar die euro wordt minder waard. Dus in ene keer zitten er 110 euro. Dus binnen de organisatie zijn economen aanwezig die daar de rekenkracht hebben. Die daar zeg maar ook voortdurend een stukje bewaking absoluut. Voor de coöperatie eigenlijk ook uitvoeren. Exact. En daarom zei ik ook, voor de coöperant is het een zegje natuurlijk. Alleen ik heb wel zoiets van, laat de professionals doen waar ze goed in zijn. Maar heb in ieder geval het inzicht. Wat is nou het... maar er is nog één. Ja. Fase 2 krijg je koersverschil. Dan koop je dus zeg maar 110 of voor 120 euro koop je nog maar 100 URA. Want daar zit een ontwaarding. Ja. Maar fase 3, dat kan je ook lezen, dan ontkoppelen. Dan koppelen we helemaal los van die oude wereld. Dus dan zijn we echt bevrijd van het slavernijsysteem, van het oude systeem. Dan is zeg maar de dekking van het aantal mensen wat globaal meedoet. Dus globaal, lokaal. Want het gaat om economieontwikkeling lokaal. Maar dat mag je globaal doen. Je moet heel efficiënt omgaan met je grondstoffen en met je producten en diensten. Je moet korte lijnen houden. Dus het is allemaal lokale economieontwikkeling. Maar als die krachtig genoeg is, dan kan je het hele oude systeem loslaten. En dat is fase 3. Dan ga je ook niet meer uitwisselen met eurotjes. En dat wil niemand meer.
Want dan zit je, net als in de Weimar, dan zit je met kruiwagens, euro's voor een brood. Hè? Ja, zo hard gaat het straks. Dat was toen, hè? Ja, zo hard gaat het. Dus dan wil je het ook niet meer. Maar in de fase 1 word je dus nog geïnfecteerd door het oude systeem. Met waardeontwaarding. Ja. En daarom hebben we gezegd, dan doen we aan de andere kant grondstoffen. Zodat je in ieder geval een waarde behoudt. En natuurlijk, iedere critici gaat zeggen, ja, maar dat is speculeren en lalila. Wat moeten we anders dan? We hebben gewoon de minst kwade gekozen om een transitie te realiseren op een humane manier, zonder strijd. Daar ging het om. Mooi. Ja. Daar hebben we het al een paar keer langs zien komen, het URA-platform. Laten we eens kijken naar dat URA-platform. Ja. Ik heb even een print screen gemaakt daarvan, van het URA-platform. Ja. En daar zit nogal het een en ander in. Ik zie hier startpagina, bankieren, gebruikers, marktplaats, persoonlijk. Ja. Er staat rekeningoverzicht, betaalgebruiker, verzoek om betaling. Je kan daar berichten naar elkaar sturen. Je kunt een webshop aankopen, zie ik daar staan. Ja. Dit is allemaal heel operationeel nu. Ja, het is heel compleet. Het is, als de mensen denken, nou gaan we naar een URA-rekeningetje zoals de traditionele banken hebben, dan komen ze verrast eruit. Want ze zien dat die rekening en die rekeneenheid, de URA en de URA-rekening, dat is eigenlijk maar een basiszaak om ons te dienen. Want al het andere wat in huis is veel interessanter eigenlijk. Dat is dat je dus als ondernemer, maar ook als particulier, je eigen marktplaats kan bedruipen. Hè? Want je kan elkaar vinden. Hè? Je zei het al, van je kan met elkaar gaan uitwisselen. Dus het netwerken, het communiceren met elkaar, zoals we in social media doen, dat kan hierin ook. Maar je kan ook, als jij zegt van bijvoorbeeld, ik heb gisteren een vrouw gezien die met hele leuke spreuken iets in t-shirts gaat doen. Dat kan nu al aangeboden worden op het platform. En daar kan men zich nu elkaar betalen in URA's. Ja, klopt. Want die kan dus haar eigen webwinkel opzetten. Het zit er allemaal in. Ik heb nog even een paar andere printscreens gemaakt van dat platform. Want ik denk dat het toch leuk is voor de kijkers ook om dat te bekijken. En om daar te zien ook van wat de manifestatie van dat URA-platform eigenlijk ook betekent. Ja. Kijk, ik heb nu op dit scherm heb ik even geklikt op bankieren. Ja. En hier zie je eigenlijk gewoon een bankafschriftrekening. Gewoon met de bankaccount van, net zoals dat ik dat heb bij de bestaande banken. Ja. Nee, dat is heel overzichtelijk, compact. En als we verder kijken, dan zie je dus dat hier Dit is waar ik het over had. Van, dat de mensen dus zowel zakelijk als particulier al hun vraag en aanbod, al hun behoeften eigenlijk kunnen etaleren en met elkaar kunnen uitwisselen. Nou ja. En dit is allemaal gerealiseerd ook. Ja, dat is en eigenlijk iedereen die zo'n ELC-houder is, die is hier ook mede-eigenaar van. Ja, dat is een module waar ze gebruikersrecht op hebben. Hè? Want dit is echt een marktplaats, hè? Ja, klopt. Nee, daar kan je alles in doen. Hè, maar ze hebben dus het gebruikersrecht, hè? Oké, ja, natuurlijk. Dus dat zag je in die andere fase van iedereen die zo meteen als ELC-houder mede-eigenaar is, die heeft dus het vruchtgebruik, het gebruikersrecht van alle modules. Dat zit er allemaal bij in. Dus het is de coöperatie die dus gebruik maakt van alle modules. Okay. En de modules zijn van diverse partijen, maar wel contractueel verbonden en dichtgenageld. Als zijnde dat je niet zomaar een verlies zou hebben van bijvoorbeeld het URA-platform of de Be of Joy service of wat dan ook. Want dat draait zelfstandig. Ja, dat is heel belangrijk als je alle wetten en regels wil respecteren.
om zaken gescheiden te houden. Anders zit je al heel snel weer tegen vergunning aantekenen. Ja. Nee, goed, je had in dat ontwikkelingsplan, daar had je het ook over fase 2. Hè? Je had het daar over Be of Joy Services. Dat heb ik net uitgelegd. Ja, nee, dat is natuurlijk precies hetzelfde als wat we net hebben gezien. Is dat al voorbereid of is dat alleen nog maar in een fase van wensdenken? Nee, helemaal niet. Dat staat zeg maar als een stier al zijn pootjes zo te doen. Te trappelen van ongeduld. Totdat in dit geval die groene lap komt. Ja. Nee, op het moment dat wij die 10.000 ELC-houders hebben, dan kunnen we een go geven en dan kunnen we dit binnen 3-4 maanden operationeel hebben. Oké. Ja, en die Be of Joy Services, dat is een aparte entiteit? Ja, die bestaat ook al. Alles bestaat al. Het is uitrollen. En daar heb je mensen voor nodig. Ja. Ja, nee, het werk, dus het werk dat is ook gedaan. wel iets waar je nu eigenlijk aan toe bent om weer na jaren van een beetje uit zicht te zijn, weer in de spotlights komt. Ja, absoluut. Het is prachtig. En het is ook heel fijn, Ronald, dat je dat hier bij Weltschmerz wil doen. Nee, alles is beschikbaar. En achter de schermen is er afschuwelijk gewerkt door toch zeker heel veel teamleden. Vrijwilligers? Ja, naast de baan en naast de studie, naast alles wat ze doen, tot in de nacht. Hè. Ongelooflijk. Ja. Maar gelukkig internationaal, dat is ook onze redding geweest. Door het internationale. Ik bedoel, Nederland is wat dat gaat het moeilijkste land voor werkelijke transities, voor werkelijke veranderingen. Het zal wel in Nederland moeten gebeuren, dat wel. Want hier is ook de meeste rotzooi gecreëerd in de geschiedenis. Dus het meest donkere gat op aarde zal heel veel licht gaan ontvangen om te transcenderen. Maar het kon niet zonder het internationale. Dus het is echt dat glocal, wat ik dan altijd zeg, globaal, lokaal. Ja. Dat zit er eigenlijk bij ons op een organische wijze is dat erin gekomen. Omdat juist veel blokkades vanuit Nederland komen. Dus uiteindelijk dan fase 3 willen jullie nog naartoe. En dan voor en door de mensen. Dat is als de mensen dat zelf willen. Hè? Want er zijn ook allerlei variabelen mogelijk binnen die fase 1 en 2. Als de mensen zeggen, we hebben de basis van bankieren en de rest gaan we via andere vormen oplossen, is het ons ook best. Hè? Want het gaat niet om mij, het gaat ook niet om het team. Het is dat wij een keuzemogelijkheid, een reële, haalbare keuzemogelijkheid hebben gecreëerd voor de mensen. En inderdaad, het is van, voor en door de mensen. En in die zin ben ik blij tussen aanhalingstekens, want ik ben helemaal niet zo blij. Omdat ik heel veel pijn en verdriet zie wereldwijd. Maar ik ben wel blij en optimistisch gestemd als het gaat om de fase waarin we nu zitten. Omdat die oude trein, die gaat keihard door. En die wordt alleen maar erger en erger. Ja, en de mensen financieren het zelf via de Belastingdienst. Hè. Ik bedoel, de mensen hebben de laatste 2 jaar zichzelf in een gevangenis opgesloten die ze zelf betalen. Hè. Ja. Denk daar eens over na, mensen. Van dat je je eigen ondergang aan het financieren bent. Maar er wordt nu wel een oplossing gecreëerd. En laten we maar zeggen, een soort ontsnappingsmogelijkheid aangeboden door de United People Foundation. Door een geheel nieuw systeem wat kant en klaar is voor gebruik. Om dat ook nu te gaan implementeren. En het is nooit zo bedoeld geweest, want wij hebben ontdekt dat eigenlijk als je door gaat graven wereldwijd, er is eigenlijk niks anders meer. Bijna alle initiatieven die iets positiefs wilden gaan doen, die zijn of nu te klein en echt gericht op alleen maar lokaal. Terwijl we een wereldwijde transitie moeten doorleven. Dus op het vlak van de gereedschappen die wij voor de mensen beschikbaar hebben, zijn we nu op een niveau gekomen dat we eigenlijk voor het eerst in ons leven moeten zeggen, wij van WC Eend bevelen WC Eend aan. En niet voor onszelf, maar om de mensen een keuzemogelijkheid te geven om niet straks ten onder te gaan. Maar er zijn ook al in andere landen zijn er ook al mensen die hetzelfde platform gebruiken wat we hier hebben draaien.
Dat werkt daar ook? Ja, het is het URA-platform is al opengesteld in 210 landen. Ik weet wel dat de mensen dan weer zeggen... ja, maar er zijn minder landen, want de VN, de erkenning van de United Nations... nou, daar moet je nou juist van af. Want wij komen uit op een totaalpakket van 236 landen die mee kunnen doen. En er zitten ook niet onafhankelijke landen tussen. Maar we willen dat iedereen mee kan doen. Dus we kunnen hem openstellen voor 236 landen. Maar hij is nu al opengesteld voor 210 landen. Geweldig. We doen het nu nog wel in het Nederlands en in het Engels. Maar als het echt gaat groeien, kunnen we het straks in alle talen... die de mensen nodig hebben, openstellen. Wow. Dat zit allemaal in die software. Ja, dus het product is er. De gereedschappen zijn er. Het is nu echt aan de mens. En ik hoop echt dat het niet gaat op basis van heel veel pijn, verdriet en ellende. Ik hoop dat de mensen eerder wakker gaan worden en eerder gaan anders kiezen. Want voor mijzelf is het allemaal oké. En voor de mensen om me heen ook. Maar we willen de wereld transformeren en een vrederijk creëren. Dat ben ik verschuldigd. Grote gedachte. En er zei ooit een keer iemand tegen mij van... wees realistisch, denk groot. Dus in die zin... Ja, maar dan zouden we het hele universum gaan transformeren. En ik beperk me tot de aarde. Ja, nee, maar ik is het team. Wat ik wel nu gezien heb, Ronald... dat is dat er een kwalitatief hoogstaande manifestatie gerealiseerd is. Ja, het zijn allemaal vaklui. En dat die ook voor de mensen... in de situatie waar we momenteel in zitten... met de dreigingen die allemaal vanuit die machtsdriehoek waar we mee begonnen eigenlijk op ons afkomen. Die gaat door. Steeds erger worden. Die gaat door. Dat je eigenlijk met je United People Foundation een bevrijding uit dat systeem aanbiedt. En ik hoop in ieder geval dat ook de kijkers... dat die vandaag in dit gesprek heel veel hebben kunnen leren. En ik wil jou hartelijk danken voor dat je Weltschmerz uitgekozen hebt... om hier als eerste zo'n gesprek met mij aan te gaan. Ja. En ik wil de kijkers hartelijk danken voor hun aandacht... En ik hoop natuurlijk dat, wat ook hier nog even gezegd wordt... dat jullie allemaal inspiratie hebben gevonden om mede-eigenaar te worden van deze manifestatie. En naar de website zult gaan. Ik zal de links onder deze video plaatsen en... Dat jullie de motivatie hebben om mee te doen en ELC-houder te worden. En ook het URA-platform willen gaan gebruiken. Nogmaals, Ronald, hartelijk dank. Ja, graag gedaan. Ik zou zeggen, mensen, neem je verantwoording en doe het voor onze kinderen. Zo is het. Want dat is de toekomst. Beste mensen, hartelijk dank nogmaals voor de aandacht en tot de volgende keer.